Welkom bij 5x5, het programma waarin we gaan kijken hoe goed bekende Nederlanders en YouTubers kunnen voetballen. Of hoe slecht, want dat kan natuurlijk ook. Het spel werkt als volgt. We hebben 5 spellen waarbij je 5 keer mag schieten. Aan het eind van de rit komt er een verliezer uit de bus. De verliezer moet op de blaren gaan zitten en zal billenbrand krijgen. Bij het eerste onderdeel is het de bedoeling dat je de lat raakt. Raakt je tegenstander de lat, dan heeft Stennis een leuke verrassing voor je. Mis je 3 keer, dan vraag je de telefoon. Het tweede onderdeel is flesje schieten. Hierbij gaan we kijken hoe accuraat jij kan schieten. Derde onderdeel, penalty schieten. De verliezer van deze ronde krijgt weer met Sensa te maken. Het vierde onderdeel, hoog houden. Het is de bedoeling dat je minimaal 25 keer hoog houdt. Dat is 5x5. We zijn beland bij het laatste onderdeel, de ton. Het is de bedoeling om de bal in de ton te krijgen. Maar dan met je voeten natuurlijk. Elke week nodig ik een gast uit om met mij het spel te komen spelen. En zal ze daarbij stevig aan de tand voelen. Voor de eerste aflevering heb ik die Tim uitgenodigd. Pakka bro. Lekker? Rustig man met jou? Lekker man bro. Ben je er klaar voor of niet? Ja man, sowieso man. Laten we gaan voetballen man, dat is goed man. Let's go. Ben je er klaar voor? Sowieso man bro. Hey Sensa. Ik kom met rare dingen, wat is dat? Pepertjes. Wat is dit een man? Eitje. Een shotje tequila. Man, wat is dit dan? Madame Jeannette. En deze? En een shot tequila. Hey. Ja, man. Je ziet dat, ik ben altijd. Job! Ver over. Hij zit op hetzelfde niveau. Tweede schot, laat zien. Ik had hem! Ik had hem! Ah, bro, het is klaar, man! Ik zeg je eerlijk, welke keuze? Pak het maar, man. Ja, ik ga voor een shotje tequila, man, denk ik. Geen stress, man. Je moet wel nog naar huis, hè? Taxi, man. Oh, dat is geen stress. Oh, het is geen water, hè? Ik voel hem een beetje, ja. Je voelt hem, hè? Als je deze mist, moet je nog een keuze maken. Ik weet het, man. Succes, man. Maar ik ga deze niet missen. Nee? Aan de kant. Ik ben benieuwd. Ai. 1-0. Hangen! 1-0-1. Kijk uit. Wat ga je kiezen? Het lijkt net Expeditie Robinson. Dat we dingen moeten gaan eten. Maar ik zeg heel eerlijk... Ik weet niet, man. Hij is vies, hè? Ja, hey, hoe lang is hij al in het glas? Een half uurtje, man. Oh, dat kan. Sterk. Hé, hey, nee. Nee, man. 1 keer, man. Let's go. Man. Kom op, man. Klein beetje nog. Hij is nog niet leeg, hè? Hey, nee. Ik heb hem 1 keer geraakt tot nu toe. Ik 1 ook. 1 keer, man. Jij ook. We staan gelijk. Ja, man. Laat maar gaan, man. Doe maar. Eeuw. Oh, choke, kiet. Choke. Gaat spuiten. Pikachu. Hey, no. Hangen, vriend. Het is doods, inderdaad. Even kijken, man. Ik zeg eerlijk, op die peper, man. Ja, het wordt het peper of het eitje, man. Goed chappen? Ja, man, het moet. Ja, helemaal, hè. Nee, man, je moet hem wel helemaal in je mond stoppen, man. Schijt me. Kijk, dat is hem, man, dat wil ik zien. Dit is je straf, toch? Lekker, man. Of één. Lekker, man. Man, ga je het doen? Ik had hem. Voor de peper gaat de Madame Jeannette. Bij het licht blijven niet meer.
Paprika. Paprikaatje. Mm. Lekker, man. Oh, hij ziet oh. Zo. Ja, mensen. Bro. Happy, hè? Oh. Blijf dan. Hoe gaat het met jou op dit moment? Goed, man. Na omstandigheden zit ik gewoon lekker in mijn vel. Je weet toch, ik krijg veel liefde van mijn kijkers. Ik geef ook veel liefde terug, dus ik ben blij dat ik hier sowieso sta, man, met jou. Ja, man, gruwelijk, weet man. Toch. Waar ben je mee bezig op dit moment? Waar ik mee bezig ben? Gewoon series, man. Nieuwe content, nieuwe series, gewoon positiviteit en veel liefde, toch? Ja, man, dat is goed om te horen, man. Nog nooit? Nee, geen snoepje bij de kruidvat? Ja, misschien toen ik 10 was ik in zo'n snoepje, maar onbewust, snap je? Heb je ooit betaald voor seks? Nee, man. Nooit een hoer gepakt? Nee, ik ben wel vaak mee geweest met Matties, toch? Met gewoon een vriendengroep en zo, ja. Maar nooit dat... Je weet toch, soms heb je al van die vrienden zeiden van, hey, ga naar binnen. Ja, ja, ja. De eerste keer nee, natuurlijk. Man, ik ben niet echt van, die, nee? Van dat, man. Je had nooit de interesse om dat te doen? Nee, man. Ga ervoor, man, zou ik zeggen. Let's go. Shit, man. Niet aan ruiken, man. Dat komt niet goed. Dat leuk. Kom maar. Kom op, kom op. Hij moet wel, je moet hem wel echt doorslikken. Oké, ik vind het respect dat je het hebt geprobeerd, man. Ik weet niet of ik het zelf zou kunnen, dus bij deze, we laten het hierbij. Gewoon zo'n lijk voor een ei, je weet dat toch? Je hem al in je mond hebt gehad, vind ik al een hele prestatie, man. Welke
welke muziekgenre kan je echt niet luisteren? Ik weet niet, maar ik zeg eerlijk, ik vind rock and roll niet echt iets. Rock and roll, nee. Je weet toch, met alle respect naar die mensen die rock and roll maken, je weet toch. Ja, tuurlijk. Iedereen doet zijn ding, maar het is niet echt mijn smaak. En wat is echt een artiest waar je een beetje tegenop kijkt? Een Amerikaanse artiest, bijvoorbeeld internationaal? Ik heb dat niet echt, man. Nee? Iemand waar je tegenop kijkt van hij is echt hard? Nee, man, bro. Ik maak niet echt muziek, dus je weet toch, het is niet echt dat ik denk bij mezelf van wow, ik check dat of zo. Jij begint, daarom is jouw score verbreken. Als het me niet lukt, krijg jij de punten gewonnen. 1, 2, 3, 10. vies op mijn bek net. Ik zeg eerlijk, je wou de held spelen, man. Ik wou held spelen, mooi doen met een hakje Ronaldinho. Ja, het lukte niet echt, man. Nee, man, het was Cristiano Ronaldo, man, wat ik deed. Bro, ik heb die herhaling nog een keer gevlakt, maar het zag niet echt... Maar maakt niet, je weet toch, Ik heb mijn rug niet gebroken, dus dat is alleen maar je positief. Je bent er gewoon nog? Ik ben er nog, man. Laten we doorgaan naar het laatste onderdeel, man. Let go, man. Onderdeel 5. Ik begin met de eerste vraag. Veel mensen zeggen dat jij voor een groot gedeelte verantwoordelijk bent voor de carrière van Femke. Hoe kijk je daar zelf tegenaan? Ja, ik hoor dat wel vaker, maar ik heb daar wel genoeg over uitgelaten in het verleden. Dus ik word daar ook gewoon bij laten. Oké. Nee, dat respecteer ik, man. Ik zag dat je vroeger veel haatcomments kreeg. Ja. Ondertussen is er een hoop veranderd. Ik zie alleen maar positieve dingen nu. Wat vind je van die verandering? Nee, ik ben daar zeker blij om. Ik bedoel, als ik zie wat er in het afgelopen jaar is gebeurd qua verandering. Ik bedoel, vroeger was het wel eens 90% haat en 10% liefde. Klopt, nu is het andersom. Ik bedoel, 10%, 5%, nog wel eens een comment of zo. Je houdt het altijd wel, denk ik. Ja, je weet toch. Maar er zijn altijd van die mensen ertussen die je niet mogen. Maar ik respecteer dat, dus hun mening toch. Waar zie jij jezelf over 10 jaar? Laatste vraag. Over 10 jaar sowieso hoop ik lekker op een strand. Met mijn cocktailtje in mijn hand en een mooie vrouw, getrouwd. Als miljonair? Hoeft niet eens, man. Gewoon gelukkig. Gewoon gelukkig, dat is belangrijk. En twee mooie kinderen, man. Ja, netjes, man. Degene die hem erin krijgt, die wint al. Die heeft gewoon gewonnen. Die heeft gewonnen, man. Het is een spannend moment. Ik zeg even, trap maar af. Is? Ja, man. Ja, man. Hoe moet je met... Wat heb jij voor me? Is voor die billenbrand ook, hè? Je ziet dat, ik ben alleen maar. Je ziet dit, jongens. Ik ben alleen maar. Ik ben alleen maar voetbalgames. Je weet toch, ik schiet dat glas of wat het ook was, schiet ik eraf. Gefeliciteerd. Ik heb me gewoon in die ding. Bro, je kan niet van me winnen met voetbal. Ja, volgende keer ben je. Dag iedereen uit, je weet toch. Wie wil tegen mij een potje voetballen, ik dacht iedereen uit. Heb je echt goed gedaan, maar gefeliciteerd. Je weet toch, love. En billenbrand, man, nu voor mij. Ik heb daar heel veel zin in. De blaren moet ik gaan zitten, ben ik bang. Kijk daar naar uit. Kom dan. Ga maar bukken. Tim, ben je er klaar voor? Ja, man, bro. 1 gratis billenbrand. Ga maar bukken. Buk, doe weer dans en buk. Doe weer dans en... Shit, ik schaamde. Nee! Maakt niet uit, maakt niet uit. Gefeliciteerd, man. Thanks, man, bro. Je weet toch? Ja, man.
vond het leuk, man. Ik zeg je eerlijk, man. Ik heb genoten, man. Vandaag. Ik vond het tof dat je erbij was, man. Ik zie dat je echt positief bezig bent de laatste tijd. Goed om te zien, man. Thanks, man. Dat is goed om te horen van mensen die, je weet toch, ik bedoel, ik hoor het vaak, maar het is gewoon, weet toch, als ik het in echt hoor van mensen. Tuurlijk, man. Super tof, man. Je weet toch. Thanks, man.